Nou, zal het volgende liedje wel helemaal inslaan als een bom? Of liedje, het is wel een liedje, maar er is geen muziek bij. Dus voor u zegt, wat een raar liedje, zeg ik het zelf maar even. Het is gebaseerd op zinnen met een paar keer achter elkaar hetzelfde woord. Een bekende is eer was, is. Eer was. Of nog bekender, wat kan, of kon. De eerste die ik hoorde, dat was 6 keer vliegen achter elkaar. Als achter vliegen achterna. Ja, je hebt vliegen, maar die kunnen vliegen. Dus als achter vliegen, andere vliegen, aan het vliegen zijn, dan vliegen die achterste vliegen, die voorste vliegen, achterna, snap je? Ja. Toen ik hem eindelijk snapte, dacht ik, daar moet ik overheen kunnen komen. Want ik ben een taalvirtuoos. Dat had ik in de krant gelezen. En dat heeft dan dit liedje ding opgeleverd. Als achter vliegen achterna. In dit soort gekke zinnen spelen woorden dubbelrollen die spotten met de semantiek en met grammatica. Zoals als mollen. Het zijn er ook 6, dus ik kan hem geëvenaard. Maar ik wil er verder, hè? Het tafereel wordt nog absurder en bizar, maar toch. Als onder makkelijk te mollen, stukken makkelijker nog. De Nederlandse taal is zo geschikt om mee te dollen. Een reeks van 8 dezelfde woorden kwam hier net voorbij. Maar het kan erger, want als zelf niet door te zagen wij. Een graf dat door een graaf gegraven wordt zou kunnen slagen. Als voor nog niet begraven graven. En die klopt perfect. Misschien begin ik zachtjes aan een beetje door te draven. Dus roep maar rustig, stop of ho als je het niet meer trekt. Artiesten moeten niet te veel van hun publieken vergen. Maar als er bij het dorp, waar tussen haakjes bergen. Ik hoor geen stop of ho. En nou haak je af, hè. Dus, je hebt bergen. Maar daar kun je bergen van hebben. Hopen. Hè? Mooi Nederlands is het niet, maar grammaticaal klopt het wel. En daarachter kunnen andere bergen geborgen gaan. Hè, dus je hebt bergen. Ik maak van bergen even heuvels. En van bergen hopen. Bergen blijft dan bergen. En van het dorpje bergen maak ik even drunen. Daar zijn geen bergen, bij bergen trouwens ook niet. Maar het is geen aardrijkskunde. Het is een spelletje. En dan krijg je als bij het dorp, waar tussen haakjes, hopen heuvels bergen. Ja, heel informatief is het niet. Maar dat geldt voor die vliegen ook. Het is... Maar ik krijg, als je bergen maakt, krijg je gewoon 16 keer bergen. Ik krijg als bij het dorp tussen haakjes bergen. Nu schiet ik door, geloof ik. Wie hier overheen komt, die krijgt deze vleugel mee naar huis. Ga je weer te klein voelen. Lekker zeg. Voel je weer onzeker. Weet je, was ook mijn eigen schuld. Ik had er op een voetstuk gezet. Natuurlijk zo hoog.
Weet je wat we dood kunnen vallen?